heb je foto's gemaakt van dat je je schedel zag? Nee. Ja, op dat moment denk je niet echt van selfie strik. Nee. Het is een leuk selfie moment. Ja. Ik heb een neuroon van Morten. Ken je dat? Niet persoonlijk, nee. Ken jij niet alle ziektes gewoon die je, nee, moet je niet alles weten? Nee. Nee? Oh, bij ons in Nederland moeten dokteren. Ik zou willen weten, ik vraag het voor een vriend, of dat je van masturberen echt blind kunt worden. Nee. Ah, oké. Okay. Nee. Dat is goed, hè, Erik. Ja. Hij werd wat ongerust, want hij zit al op mijn been. Wat verwachten jullie van een kandidaat vandaag? Achter het scherm was een heel grote hoop voor jou, omdat je zo gestudeerd hebt. Maar goed, daar hebben we al een beetje doorheen geprikt, dus... dus dat kan nog alle kanten op. En het is precies zo een chique familie. Zo. Ja, ja. Een CEO, een dokter. Ja. En een hockeyer. Ja. Is toch, ja? Alexander, goud gewonnen op de Olympische Spelen, hè? Ja, oké, maar ja, hoeveel mensen hockeyen er? Nee, maar wel met een groepje. Ja, wel een groepje, ja. Dus ja, ik vind altijd, ik vind het wel knap hoe goud, maar ik vind het ook wel knap als je het alleen hebt. De slimste mens laat zich informeren door betrouwbare bronnen en begrijpt dat ik als voetballiefhebber en zonneklopper liefst in het gras ga zonnen, maar weet ook dat het vandaag onze 650e aflevering is en dat lijkt me een heel goede reden voor ballonnen. Oh. Die quiz dat begint hier meer en meer op de Walters verjaardagshow. Ja, moedertjes, ja, vatertjes zelf klinkt nog raar, hè? Ja. Maar het zal moedertjes zelf. Ja. Ja, dan komen we in een heel ander gebied terecht. Was de tip die je hielp? Of? Nee, ik snap de tip zo zien. Nee, dat snap ik. Nee, Frank van den Broeke is onze minister van Volksgezondheid. En ik liet mijn broek zien. Hè? Nou, je wees op je knie. Ja, dus wij dachten allemaal dat iets met mijn knie te maken had. Ja, maar sorry, maar ik heb toch een broek aan? Ja, gelukkig wel. Ben je ooit al betrapt met een minares of minaar? Gewoon nee zeggen, hè? Nee zeggen. Nee. Nee, zeer overtuigend. Jullie ooit al betrapt met een minares? Nog nooit betrapt. Nee? Nee. Vraag dan nog eens. Ja. Jullie ooit al betrapt met een minares? Nee. Pornhub, zijn jullie... Kijk jij er wel eens naar? Per ongeluk ben ik er wel eens op. Per ongeluk? Ja. Nee, het Songfestival, is dat iets voor jou, Geert? Nee, ik snap wel dat mensen daarin zijn, maar ik kan daar zelf niet te lang naar kijken. Nee, oké. Okay. Ja, jullie? Pornhub, Songfestival. Het zit helemaal in zijn hoofd nou, hè. Hij wil zo snel mogelijk naar huis. Ja, om het Songfestival te gaan. Ja. 80 is het dichtst bij. 85% van alle mails zijn spam. En die cijfers komen van een bedrijf dat zich bezighoudt met online veiligheid. En dat bedrijf heet Dataprot. Met een T. Met een T, ja. Data Protection. Hè. Maar dat is dan een... Ik vind Dataprot beter. Ja, Dataprot. Ja. Nee, het is een leuke naam. En ze publiceren hun resultaten in een spreadsheet. Situationship. Had jij er al van gehoord, Mark-Marie? Ik had er nog niet van gehoord. Nee. En jij? Wat? Heb jij het wel eens meegemaakt? We gaan een vraag. Ik heb een relatie zonder seks en zonder affect. Een huwelijk eigenlijk. Geert, worden er soms tomaten binnengebracht op de spoed? Nee, wat dat wel zo is. Er zijn bepaalde hersenmonitors die zichzelf zo versterken dat die ook een signaal geven als je die op bepaalde... als je die op pompoenen plakt en op dingen. En dan hebben ze op een bepaald moment is een onderzoek... Er is een tijdschrift altijd met kerstmis van die grappige onderzoeken gepubliceerd. En hadden ze op de pompoen, denk ik, op een tomaat en op een chirurg geplakt. En bleek dat de pompoen meer activiteit had dan de chirurg. Ik heb drie broers. Drie broers? Ja. En geen zussen? Nee, mijn moeder wou altijd een dochter en die zijn blijven proberen. En uiteindelijk kwamen er alleen maar jongens uit. En toen zijn ze opgehouden. Ja, zijn ze gestopt. Ja. Hebben jullie interessante broers of zussen? Jij doet mij een beetje aan mijn broer, denk ik. Echt? Ja. Dus nee, geen interessant. Krek is heel goedkoop, hè, geloof ik. Dus als je een beetje op budget let, kun je best een krek pakken.
Hebben jullie eigenlijk al veel drugs geprobeerd? Die twee keer dat jij bleef aandringen. Bierfiets. Is dat niet uitgevonden in Nederland, Mark Marie? Waarom? Ja, de eerste keer dat ik dat zag, was dat in een Nederlandse film. Oh. Waarom dacht ik van... ja, je weet het zelf niet, hè? Ja. Nee, ik weet het zelf niet. Volgens maar mij het lijkt me niet. Ja, er wordt toch heel veel gefietst in Nederland en heel veel gefeest? En gedronken, ja. Ja. Oké, we hebben het uitgevonden. Ja, ik weet het niet. En The Who, Engelse rockband uit de jaren 60 en 70. The Who. Nou ja, ik weet het, ik vertaal het gewoon. Hou je van Japanse dingen, Geert? Wat zijn zo je favoriete Japanse dingen? We hadden juist sushi in de loge, dat was wel lekker. Serieus, ja? Ja, ik vind dat wel lekker. Als hem goed gebakken is, hè. Jij supporters bij... Ja, ik heb mijn man, mijn oudste zonen en een paar van mijn vriendinnen van de kippen. Nou, maar is goed, ja. Nee. Allee! En twee kleinste zonen, ja, die zijn nog klein. Nee, die laat ik thuis. Nee. Serieus, ja? Ja. Hoe oud zijn ze? Die zijn 3 en 6. Vier kinderen, ja. Dat is nogal... Laat ik het wel gaan spraken, zei ik dat jij je eindjes moest laten invriezen. Ja, klopt, dat heb je dat gedaan? Nee, nog niet. Oh. Oh. Nee, nog niet. Ja, maar zij is nog super jong. Maar ja, maar dan zijn de eitjes op zijn best. Ja, want oude eieren zijn... Er komen niet de leukste kinderen aan. Die van mijn goede eieren die zitten dus in de zaal. Ja. Dat heb je gestudeerd. Wat ik leuk vond, was zo een beetje terug mijn geschiedenis. Een beetje aardrijks. Mijn toilet hangt vol met landkaarten. Oh ja. Maar dan denk je, ja, inderdaad ook films. Ik ben actrice, maar ik kan vreemd genoeg geen acteurs en regisseurs onthouden. Ik heb te veel kinderen gemaakt, ik heb geen films meer gezien. Ik ben wel heel veel op de kinderen gegooid, moet ik zeggen. Het is niet allemaal jullie schuld, hoor. Nee, Alexander, jij zit hier wel al heel lang. Hè. Als je nog één keer doorgaat, dan haal je zelfs de finale weg, denk ik. Terwijl je nog geen ene keer gewonnen. Altijd dat finale spel. Ja, maar ik vind dat plezant, dus... Ik weet het, ja. Een beetje spanning. Ja, het is niet dat je zoveel weet, maar je kunt nu heel goed... Nee, maar hij is tactisch zeer sterk. Maar hij weet niks. Mooi duo, mag ik dat zeggen? Jazeker. Ik vind van wel. Ik vind ik ook. Ja. Tinnen is lange tijd heel bang geweest om mee te doen. Jullie hebben ook allebei meegedaan. Hebben jullie ook die angsten gekend? Nou, ik snap wel wat topografie en zo, landen is... Ja, het is gewoon heel... Dom als je niet weet, snap je? Dus snap ik heel goed dat je dat hebt gestudeerd. Nee, maar dan had ik ook gestudeerd. Dus ik wist waar Albanië lag, bijvoorbeeld. Dat vind ik belangrijk. Nou, vind ik niet belangrijk, Albanië. Maar ik bedoel, het is gewoon dom als je de kaart van Europa... Je kunt niet één land. Dat is, dus daar dacht ik, dat is gênant. Nee, maar dat zou gênant zijn. Dat gebeurt. Maar goed, het is jouw kinderen de schuld. Maar dat zou toch jammer zijn. Dus daar heb ik wel, op de landen had ik... Heb je nog een vraag voor de dokter? Dus een dokter? Ah, wel ja. Ik heb dus gehoord, en ik weet niet of dat waar is, dat eens... Jij bent toch ook u bent toch ook anesthesist geweest? Ja, je mocht jij zeggen. Eens dat de mensen... Hè, ja. Wordt er dan aan studenten gezegd dat ze een keer mogen voelen aan de prostaat? Nee, dat is een hele laatste mythe. Ja, dat is een hele laatste mythe. Leerlingen om te oefenen. Dus de mythe is dat wij dan mensen in slaap doen en dat er dan zo 20 studenten binnenkomen. Die dat allemaal... En ook van de directie en zo. Dat is dus niet waar. Dat is niet waar. Ik weet niet van waar dat komt. Oh. Van waar jouw interesse in de prostaat? Wie heeft er nu geen interesse in de prostaat? Iedereen zou interesse moeten hebben in de prostaat. Ja, dat is Erik. Jij zeker. Zeker. Op uw leeftijd. Jij zou wat meer interesse hebben. Oh nee, weer alcohol. Ja, maar die kan daar niet tegen. Nee. Ja, ziet u, we zijn al vertrokken. Nee, Fabrizio, vind je het een mooie man, Tine? Is het nieuw type? Het is een beetje te alles te. Sorry, maar ik heb met Guga al onder de douche gestaan. Tijdens voetballen, pas hè? Ja. Hallo, oh, een prachtig lichaam. Ja, dat vind ik ook. Ja, het is dat. Je hebt echt een beetje staan te genieten. Ja, eerlijk. Tine, Temptation Island. Niks voor jou? Nee, ik vind... Nee. Nee. Maar je houdt van water, staat hier. Ja. Zwembaden en zo. Nee, eigenlijk niet zwembaden. Oh. Natuurlijk water. Als ik ergens in de buurt van water kom, dan moet ik daarin. In. Maar heb je dan altijd een badpak bij of spring je er zo in? Ik heb daar vaak wel bij, ja.
Ja, toch ergens. En anders springen we er zo in. Hè. Echt waar? Ja. Olle. Oh. Ja. Och, daar gaat hij ook naakt mee. Ja, trucjes met piemels. Heb je dat al zien doen? Dat is nu misschien een rare vraag, Alexander. Ja, we hadden vroeger zo'n gast in ons ploeg. En die had ook wel een kon zo'n helikoptertje doen. Zo. Dat hij ook echt omhoog ging. Er is een leeftijdsverschil, hè? Ja. Ja. Nee. Mensen doen daar altijd zo dik over. Omdat ik 11 jaar ouder ben dan mijn lief. Terwijl als de vrouw 11 jaar jonger is dan de man, dan is daar nooit geen haan die daar naar kraait. Ik denk dat wij juist samen waren. Ik kreeg via Facebook het bericht van een vrouw. En die begon echt op mij af te geven wat ik wel in mijn hoofd had gehaald. En ik was een vrouw met 2 kinderen. En ik ging het leven van die jonge man kapot maken. Oh, hey. Oh. En hoe dierf ik. En dan wel eindigen met... Vriendelijke groetjes. Oh. Dat was ik wel goed. Wat denkt de jury? Wie zal het halen? Goh, wat maakt het uit? Tinnen heeft al de hoogste score. Girl power! Nee, dat is niet waar. Oh, ik... Alexander. Omdat hij al zo vaak de finale heeft gespeeld. Dus hij heeft, en hij is zo tactisch. Ja. Hij weet niet veel, maar hij is... Matterhorn, jullie ooit geweest... Ja, ik ben er geweest. Het is eigenlijk een droevig verhaal. Oei. Mijn grootvader die was terminaal. En zijn laatste wens was de Matterhorn te beklimmen op rolschaats. En we hebben dat dan gedaan. Ja. In het begin ging het goed, maar dan is hij plots heel snel achteruit gegaan. Knoldrang. Knoldrang, inderdaad. Nee, dat is goed. Dat is een woordgrapje. Vind je leuk? Ja, het gek. Ja, dat is goed. Let's go. Ja, maar je moet echt een saaie quiz zijn in Nederland. Dat is echt wel echt te gek. Nee, is niet waar. Nee. Nee, er komt een ander. Ja, is dat leuk? Wist je? Ja. Komt een ander nummer, Geert. Opzij. Wij hebben ongelooflijk haast. Wij zijn haast geloofd. Wij hebben maar een paar minuten tijd. Zeer goed. Je hebt 1 baardhaar, hoor ik zeggen. Ja, ik heb hier 1 baardhaar. Maar die heb ik wel even net zo eruit getrokken, omdat ik dacht, ik kom op tv. Maar hoe komt het dat je zo 1 haar hebt? Ja, zo komt altijd terug. Eigenwijze haar, ja. Dat is... Ah, oké. Okay. En die kan soms echt zo lang worden. Oh, dat zou in Turkmenistan niet waar zijn. Ja, we rekenen het goed. De avondklok, dat waren nog wel eens tijden. Hè. Avondklok, ja. Erik praat graag over de Tweede Wereldoorlog. Ja, jongerentaal. Gebruiken jullie het vaak? Ik niet, maar mijn ouders wel. En dat is heel raar, ja. Dan vraag ik van, ja, mag ik wat geld voor kleren voor naar het feestje van mijn maat te gaan? En dan zeg ik van, natuurlijk mag je als vloes voor een litte fit voor de vissen van je BFF. Dus een no-cap dat je broken was. Ja. Ja, dank je, zeg ik dan. Ja. Spreekt jij al oudere taal, Erik? Oudere taal soms... Of dat je al oudere taal... Ja. Kijk eens naar de jury. Ik zou dat goed rekenen. Ja, oké. Okay. We rekenen het goed. Ja. Ja, net. Maar was het officiële antwoord? Ja, om buiten te mogen, inderdaad. Om die avondklok te ontwijken. Dat is wel... Hè? Ja, het was een kantje boord. Nee, we gaan toch niet goed rekenen. Geen. Wat zie je, Merel? Nee, vrij weinig eigenlijk. Serieus? Ja. Ik ga sowieso niet zoveel op vakantie. Hoe komt het? Omdat ik hits aan het schrijven ben. Ja. Maar, zo word je multimiljardair. Hè? Ja. Kijk, dat, en dan kun je naar al die... Dan koop ik een Costa. Ja, dat is waar. Ik ben licht kleurenblind. Ja. Dus ik kan... Dat is echt waar ik... Zo het verschil tussen rood en groen is voor mij...
echt moeilijk. En dan ook zo ja, te onthouden van welk staat er nu boven en het midden en beneden. En ik weet dat nooit. Dus ook voor naar huis te rijden, vlakbij ons thuis is er een viaduct ook met stoplichten. Ja. Ik dacht van, hoe ga ik dat nu onthouden? Maar nu heb ik een ezelsbruggetje gevonden. Ja. Dat is een klein bruggetje naast het viaduct. Daar staan geen verkeerslichten op. En zo raak ik ook thuis. De man van Facebook, zeer goed gespeeld, Merel. Multimiljardair. Ben jij dat al... Bijna. Bijna? Ja, echt. Nog één liedje en we zijn er... Nee. Ja, en... Zou je dat graag zijn? Nee, ik denk het niet. Tine, jij multimiljardair? Ja, vier kinderen, is moeilijk. Ja. Dan, ja. Ja. Nee. Elk kind is een huis waard, dus echt veel sparen. Lukt dat niet? Oeh. Dat is toch, hè? Dat zeggen ze. Voor je kunt er een paar verkopen hebt. Dan. Hè? Of verhuren, hè? Ja. Nee, is iemand van jullie multimiljardair? Als ik daar nu ja op zou antwoorden, dan zou mijn... inbox vol zitten met oneerbare voorstellen van vrouwen van lichte zeden die op mijn geld uit zijn. Dus mijn antwoord is ja. Dag Marcello. Of is het Marcello? Marcello. Marcello. Dan zeg ik Marcello vanaf nu. Ja, je bent topkok. Je hebt ook snackmasters gewonnen op VTM. Maar zou je ook de slimste mens ter wereld kunnen worden? Helemaal niet. Nee? Nee, zeker niet. Wat? Ik heb schrik, man. Ik ben aan kak in mijn broek, echt waar. Jij bent geboren in Brazilië. Je woont hier nog niet zo heel lang, denk ik, in België. Of, Ja, wel, 12 jaar. Ah, 12 jaar. 13 jaar, denk ik. Aan en toe een jaar in Londen geweest, Kopenhagen. Ja. Dus ja. Ja, Nederlands is heel goed, hè? Nee, helemaal niet. Jawel. Ik vind het helemaal een groene koude. Hij heeft gelijk. Dank. Dank wel, Herman. Je hebt twee restaurants in Gent, denk ik. Klopt. Ook en Door 73. Ja, en ook is het bekendste. Ik heb horen zeggen dat je daar 3 maanden vooraf moet reserveren om een plaats te hebben. Maar Door 73... Ook al? Ja, ook wel. Ja. Ja, ja. Ben je er al gaan eten? Ik ben er gaan eten, ja. Ja? En? Ja? 3 dagen scheet erin. Wat ik me afvraag, is het onbeleefd om zo extra saus te vragen of zo? Wat blief? Om extra saus te vragen. Is het onbeleefd om extra saus te vragen? Nee, bij ons niet. Ja. Ja, ze bedoelden op restaurant, hè, inderdaad. Sorry. Nee, dat leek als... Ik dacht dat dat van hier ging komen. Excuses. Marcello, als je zo koks bezig ziet op tv, dan staan die vaak te roepen en te sakkeren naar hun personeel. Heb jij dat ook of ben jij eerder minzaam en vriendelijk? Nu ben ik meer stilig, dus ja. En een drankprobleem? Of? Ik drink niet. Met veel koks een drankprobleem? Of, Ja. Dat zeg je toch? Pascal Jambers, jong. Die heb ik nog op haar knieën door de Veldstraat zien kruipen. Vroeger was je een wilde bras, staat op mijn kaartje. Vroeger wel. Ja, serieus? Ja, echt. Heel veel drinken? Heel drinken en iets anders, ja. Veel. En wij zijn iets anders? Drugs. Drugs, ja. Ja, toen ik jong was, ja. Ja. Dan heb ik veel gedaan. Koken en zo. Ja. Nee, geen koken. Ja, maar ja, Herman, dat is een familiequiz, hè? Familiequiz, hè, Herman? Kan mij dat schelen? We... We zitten in mijn kooksnuiver, dat wil toch wel zeggen. Zijn moeder snuift rijst en bonen. Ik ben super blij dat mijn moeder geen Nederlands spreekt. Dus. Ja. Waren jullie wilde brassen vroeger? Nee, jong. Huh? Altijd heel braaf, in de lijntjes geploegd. Ik geloof niks van jou, Herman. Oh, zeker niet. Wat? Wat? Ik heb je ook in Gent gezien aan de Veldstraat. Hè? Je kent de teksten, Marcello? Van, nee, ik ken Merel eigenlijk niet. Ah, nee, nee. Merel heeft een grote hit met Hou je bek en def me. Hou je bek, oké. En dan heeft ze een andere hit, die heet Foef Safari. Foef Safari? Ja. Foef? Foef. Ja. Oké. Okay. Top. Hou je bek en Foef Safari. Ja, pas op. Hou je bek en bef me. Bef me, ja. Dat is... Ja. Bef me, oké. Ja. Ben je al in Brazilië geweest? Ja. Ah, serieus? Ja. Ja, we hebben het voordeel dat wij zo af en toe uitgenodigd worden om ergens te gaan spreken. En dan, normaal ga ik volgend jaar terug. Oh, inderdaad, ja. Je moet daar gewoon spreken. Nee, een voordracht geven. Oh, dat is wel met een onderwerp. Ja. Ja. En wel een onderwerp? Monitoring van de hersenfunctie. Ah, ja, natuurlijk. Ja. Ja.
Over wat moet een mens anders bouwen? Ella heeft ongeveer de leeftijd van jouw vriendin, Lena. Vindt Lena dat leuk dat je naast haar zit? Of ja. Is Lena van het jaloerse tippen? Of, nee, totaal niet. Totaal niet jaloers. Totaal. Nee. Inderdaad, geen jaloers tippen, denk ik. Want ik stond eruit, jij stond in uw loge en ik stond in het deurgat even te babbelen. Ja. En zij keek zo van op een afstandje, maar die keek mij zo wat bemoedigend toe. Zo. Ja. Oeh. Maar... Ja. Ja. En ook, ik heb jouw vriendin staan muilen de stap. Merel, ben je blij met de jury en met Herman Brusselmans in het bijzonder? Ik vind het wel een beetje spannend. Ja? Ja, want Herman is natuurlijk de BEF-koning. En, Jane, ben jij er al gaan eten? Ja. Ja. Drie dagen de scheter. Marcel, heb jij wel eens haai gegeten? Of iets, Ik heb haai gegeten. Serieus? Ja, in IJsland. Rotten. Rotten sharks. Nee, maar de vraag is of je al gegeten hebt terwijl je haai was. Ik zag nu wel onlangs een kookboek van Piet Huizen uit. En dat heet Piet à volonté. Zeg daar. Of bij mij gewoon zo een weekend. Zijn jullie luide eters? Nee. Nee? Ik ben niet als ik aan het eten. Ik ben nu aan het eten bijvoorbeeld. Mijn moeder heeft altijd wel heel erg gehamerd op tafelmanieren. Ah, ja. Ja. Het is ook een grote afknapper, vind ik. Ja? Als mensen, ja, of als mensen met mes aflikken of zo. Of... Ah ja, oké. Okay, ja. Mes aflikken? Doet er iemand dat nog? Ja, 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 ja. Ik was gisteren op date met iemand. Die deed dat. Meen je? En wie was dat? Ja. Wel, hij werkte in de horeca. Dus het verbaasde mij wel. Oeh, ja. Wat zei jij tegen hem? Meer saus! Nee. Heb jij huisdieren? Ja, twee katten, maar die gaan bijna weg. Ja. Waarom? En waarom gaan ze weg? Omdat, ja, nee, die gaan naar een vriendin. Ja. Naar wat? Een museum? Nee, die gaan naar een museum. Ik ga die opzetten. Ja. Nee, waar gaan ze naartoe? Goh, maar ik ben eigenlijk niet veel thuis. En nee. Ja, die beesten zijn aan het vereenzamen. Dus oh. Die gaan naar ergens waar ze veel liefde en waar er veel tijd in hun gestoken wordt. Een asiel? Ja. Nee. Nee, nee, maar dat is mooi. Dat is, dat is mooi dat je aan die diertjes denkt. Ja. Ja. Heb jij nog een hond, Herman? Ik heb nog een hond, maar ik kan nu twee dieren bijpakken, want ik heb gehoord over een dokter die twee mishandelde katten. En ik ga die beestjes in huis pakken, want het schijnt dat echt niet te doen. Ook is op date geweest met iemand in Amsterdam. Ja. En die woonde in een studentenhotel. Ja. Ja, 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 geen tweede date. Nee, dat was heftig. Ja. Dat was ook een rapper en die heeft me dan meegepakt naar die zijn kamer, waar ook zo'n heel triestig gedoe was, met zo'n enkel bed. En zo kwam binnen met dan zo rechts een bureau en dan links. Ik dacht echt zo, waar ben ik al toe? Dieptepunt. Dacht ik toen. Ja. Dan heeft hij zijn eigen muziek opgezet en is hij die luid mee beginnen rappen. Ja.